Welkom op de tweede video vanuit La Palma. Light of Being video. Video's waarmee ik eigenlijk probeer, net als in de dagen LOB, om een ander licht te laten schijnen op hoe je de wereld ervaart, hoe je jezelf ervaart, hoe je intermenselijk verkeer ervaart. Omdat we vaak zo bepaald zijn door voorgeschreven manieren van kijken. Dat we allemaal natuurlijk geconditioneerd zijn en ervan uitgaan dat de wereld zoals die draait, zoals die loopt, dat dat normaal is. Als je veel gereisd hebt, kom je erachter dat dat helemaal niet zo is. Elke cultuur heeft zo zijn eigen manier. Maar toch, binnen een bepaalde cultuur denken mensen altijd zo, behoor je over dingen te denken, of dit is de waarheid, of dit is hoe het is. En met de Light of Being probeer ik een ander licht, zijnslicht, bestaanslicht, levenslicht te laten schijnen op de gewone dingen van alle dag eigenlijk. En de vorige keer heb ik jullie daarin meegenomen naar het onderwerp kwetsbaarheid, omdat dat speelde rondom corona. Maar dat ik jullie wilde laten voelen hoe belangrijk kwetsbaarheid is, omdat je juist door die fijngevoeligheid de mogelijkheid krijgt om veel mooiere en diepere en verfijndere vorm van menselijke bestaan te beleven. En dat zijn precies die dingen die gevoelens bij zich dragen waar je gelukkig van wordt. Dus kwetsbaarheid is onmisbaar om gelukkig te zijn. En vandaag wilde ik verder gaan op die kwetsbaarheid, maar nu op een andere manier in relatie tot de ander, in de zin van hoe je contact maakt. Want vaak zie ik dat mensen, juist omdat ze zo gevoelig kunnen zijn of zich gevoelig durven te laten zijn, ook heel snel schrikken van dat andere mensen of de dingen om hen heen niet zo mooi zijn als dat ze misschien verwacht hadden. Allemaal vinden we de wereld waarschijnlijk, qua natuur misschien wel heel mooi, maar qua menselijke interactie niet zo mooi als dat we verwacht hadden. Of dat we hoopten. En hoe gevoeliger je wordt, hoe meer je gaat voelen dat er dingen in de wereld gebeuren die tegen de borst stoten, die pijnlijk zijn, die moeilijk zijn. Maar goed, niet alleen in de wereld, ook in het dichtbij contact kan je dat zo ervaren. En daardoor is een soort neiging ontstaan dat mensen het liefst met gelijkgezinden willen zijn. En dat is natuurlijk ook prachtig, want als je met gelijkgezinden bent, dan voel je even dat je in dezelfde trilling, in dezelfde sfeer, in dezelfde mening of in dezelfde gevoelsruimte bent en dat verbindt en dat maakt het makkelijk, omdat je samen eenzelfde soort sfeer omarmt. Maar het kan ook zijn dat de fijngevoeligheid, als je kwetsbaarder durft te leven en dus gelukkig wenst te zijn, omdat je veel voelt en dieper voelt, je het gevoel kan gaan geven, maar als mensen verschillend zijn van mij, of als ik iets tegenkom wat anders is dan mij, dan voel ik me daar niet zo bij op mijn gemak. Want hoe ik de dingen voel, dat past dan niet. Dan hoor ik daar niet bij, of dan sluit dat niet aan, of ik ben anders. En dat is zo. Je bent totaal anders. Iedereen is totaal anders. Dat is nou juist de schoonheid van alles, maar ook het lastige. We zijn allemaal enorm verschillend. Zelfs al zou je samen een bepaalde sfeer fijn vinden om in te leven, dan kom je nog, als je dieper met die persoon omgaat, de verschillen tegen. En het is ook de bedoeling dat we verschillen tegenkomen, want dat geeft alleen maar aan hoe bijzonder het leven is. Dat niets en niemand en geen enkel moment hetzelfde is. Er bestaat op deze aarde alleen maar verschil. En als iets al in een bepaalde sfeer samenkomt, dan is dat bijzonder en mooi. Maar is dat alleen voor dat ene stukje wat je deelt, waar je op dat moment
samen ja tegen zegt. Maar daarnaast zijn er ook nog heel veel verschillen. Dus de vraag is, zijn verschillen beangstigend? Zijn verschillen storend? Is het feit dat alles en iedereen anders is dan jij een reden om het gevoel te hebben dat je niet aansluit? Of geeft het juist aan dat je heel erg op zoek bent dan dat alles het gelijk moet zijn zoals jij, zodat je dan het gevoel hebt van hier herken ik mezelf, hier sluit ik bij aan. Maar dan zou je alleen maar willen aansluiten bij dat wat je zelf al bent. En omarm je de diversiteit van het leven niet. Als alles hetzelfde zou zijn, zou dat saai zijn. Een boeket bloemen bestaat uit verschillende bloemen die allemaal heel verschillend zijn, maar juist daardoor een eenheid vormen. Dus de vraag die ik vandaag wilde stellen, en het onderwerp waar ik op in wilde gaan, is, ben je bang voor verschillen? Zoek je alleen maar naar gelijkgestemdheid om het gevoel te krijgen dat je past, dat je aansluit? Zo ja, dan is je zoektocht een moeilijke. En zou die wel eens door angst voor verschillen kunnen worden geleid? Zo zou je bijvoorbeeld kunnen voelen dat je niet bij deze wereld zou willen horen. Nog wel bij het bos, of nog wel bij de mooie natuur, of nog wel bij de mensen die je aardig vindt, maar niet bij de mensen waarvan je vindt dat ze het niet zo goed doen. Of bij de wereld waarin geweld is. Of bij de wereld waarin honger is. Misschien wil je daar niet bij horen. En als je daar niet bij wil horen, of je wil niet bij een moment horen in je relatie, op het moment dat de relatie niet fijn voelt, dan trek je je terug. Als je ergens niet bij wil horen, dan maak je een afscheiding. Dan trek je je terug op jezelf. En als je op jezelf terugtrekt, dan krijg je natuurlijk al heel snel het gevoel van ik hoor er niet bij of ik sluit niet aan. Maar dat is niet omdat je niet aansluit, het is omdat je je hebt teruggetrokken en daardoor niet aansluit. Dat is je eigen keuze geweest om niet aan te sluiten. Dus als er heel veel mensen zijn die jou niet begrijpen, zoals de waarheid is, dan kun je het gevoel hebben dat je niet aansluit, dat je niet past, dat je er niet bij hoort. Maar is dat nou het gevolg van die mensen of van jouzelf? Is het nodig om erbij te horen dat het aansluit op de manier dat het hetzelfde is? Of mag het ook aansluiten doordat je allemaal leven bent, maar verschillend in identiteit, in vorm, in beleving? Op welk niveau zoek je aansluiting? En dat is belangrijk, want als je je terugtrekt en het gevoel hebt, ik sluit niet aan, dan zou je je ook nog eens een keer slachtoffer kunnen gaan voelen van de wereld die jou niet begrijpt. Maar jij hebt je teruggetrokken, jij wou er niet bij horen, omdat je het met je kwetsbaarheid en fijngevoeligheid niet prettig vond dat je steeds die verschillen voelde. Maar als je naar het bos gaat, dan open je je voor het bos. Dat vind je heerlijk. Maar het bos is heel verschillend van jou. Het bos begrijpt jou niet. Met het bos kun je niet eens praten. Of gevoelens delen. Maar met het bos kun je wel samen in de natuurlijkheid zijn. En toch is het bos heel verschillend en heb je het gevoel dat als je je ervoor opent, omdat jij je ermee verbindt, dat het aansluit.
En als je ergens een stuk bos tegenkomt waar heel veel rotzooi ligt, dan trek je je misschien weer terug, want je vindt dat dat niet aansluit. Maar toch is dat gewoon het leven en ben jij steeds degene die zich daar dan uit terugtrekt. En ik vertel dit omdat het zo belangrijk is dat je beseft dat je misschien helemaal geen zin hebt in verschillen. Dat je beseft dat niet de wereld jou niet begrijpt, maar dat jij je uit een wereld terugtrekt omdat die wereld voor jouw gevoel niet bij jou past. En dat je niet het slachtoffer bent van dat anderen jou niet begrijpen, maar als je als slachtoffer bent, ik hoop van niet, dat komt omdat je jezelf hebt teruggetrokken uit een wereld waarin je de verschillen liever niet zou voelen, die er allemaal bestaan. Waarin je de diversiteit liever niet tegenkomt. Waarin je misschien het liefst hebt dat alles is zoals jij het zou willen hebben. Natuurlijk begrijp ik dat laatste. Het is heel prettig om in je huis, in je omgeving, in je relatie, in de dingen die je doet, vaker te voelen dat je ook nog met mensen iets gemeen hebt of dat je het zo kunt maken dat het met jou overeenstemt. Het is prachtig, omdat je daardoor ruimte geeft aan wie jij bent en voelt, oh ja, deze trillingen horen bij mij, deze gevoelens horen bij mij, deze sfeer hoort bij mij. En het is heel fijn als ik dat bij anderen herken, in mijn omgeving herken. Dat is heel fijn. En dat is je van harte gegund. En als we hier samenkomen, zoeken we ook die gelijkgestemdheid op. Dus ik versta heel goed hoe belangrijk dat is. Maar niet als de oplossing, niet als het enige. Want de werkelijkheid is natuurlijk zo dat de wereld uit verschillen bestaat, uit verscheidenheid, uit diversiteit, uit creativiteit. Nogmaals, geen moment, geen mens, geen ding is ooit hetzelfde. Alles is constant verschillend, zelfs jij bent elk moment anders. En dit is een uitnodiging om de verscheidenheid en de creativiteit van de schepping te omarmen en bewust te worden hoe vaak misschien verschillen door jou niet gewenst zijn en je daarvoor terugtrekt. Je daaruit terugtrekt. Maar dan het gevoel hebt, ja, ik word niet begrepen, ik sluit niet aan, ik pas niet. En dat is een vervelende positie, die je dan blijkbaar zelf hebt gecreëerd, omdat je verschillen niet omarmt. Naast dat je het prettig vindt om gelijkgestemdheid op te zoeken, vraag ik je verschillen te omarmen, omdat het leven nou eenmaal zo is. Want als je je terugtrekt en je voelt je onbegrepen of niet passend, dan heb je je afgescheiden van het leven waar je deel van uitmaakt. Geen wonder dat je je dan niet lekker voelt. Geen wonder dat je je dan misschien eenzaam voelt. Op den duur. Maar daarnaast, als je je terugtrekt uit het leven waar je bij hoort, dan ga je als het ware televisie kijken. Dan ga je naar het leven zoals het zich voordoet kijken. En als je naar het leven gaat kijken, dan ga je er iets van vinden. En als je iets van het leven gaat vinden, en zeker als je de verschillen lastig vindt, dan ga je al snel of veroordelen. En van al die bewegingen die ik nu opnoem, word je zeker niet gelukkiger. En ga je ook zeker niet meer voelen dat je bij het leven hoort en dat het leven jouw inbedding kan geven. Vaak zie ik mensen bij elkaar staan om even te praten. En dan zie ik hoe ze naar elkaar kijken. Kijken van, oh, dat is een ander, die is verschillend. Hoe doet die? Wat zegt die? Wat vindt die? En dan zie ik dat die mensen eigenlijk ook op zichzelf teruggetrokken zijn. Dat zie ik aan dat ze kijken. En een houding bepalen.
Ik zie dan dat ze een beetje stoer doen, of dat ze een mening verkondigen die niet bedoeld is om samen te komen, maar om hun plek of hun plaats in het leven te illustreren. En dat ze eigenlijk dus vanuit twee afgescheidene gebieden met elkaar communiceren, omdat ze afstand van elkaar nemen. Positie ten opzichte van elkaar hebben bepaald of aan bepalen zijn. En vooral bezig zijn met hoe ze over willen komen naar elkaar. En goed willen doen naar elkaar, wat ook een vorm van overkomen is. En dat doet me altijd zeer. Mijn kwetsbaarheid geeft me dan aan dat dat pijnlijk voelt. Omdat ik zie dat beide mensen, hoe goed ze het ook bedoelen, eigenlijk zich hebben teruggetrokken uit de heelheid van het leven waar ze deel van uitmaken. Omdat ze moeite hebben met verschillen. Ik zie dan dat ze proberen hun verschillen op een of andere manier te plaatsen. Of op gaan reageren. Of ernaar kijken. Dan zie ik ook wel eens dat iemand iets zegt. Denk, oh, dat had net zo goed uit een radio kunnen komen. Want mensen gaan reageren op die woorden, maar niet op die mens. En dan voel je dat het verband weg is. Dat het tegenover elkaar of naast elkaar of bij elkaar staat, maar niet in dezelfde gezamenlijkheid verkeert. En dat woord gezamenlijkheid, of eigenlijk de inhoud van dat woord, dat is waar ik het vandaag graag met je over zou willen hebben. Gezamenlijkheid is iets bijzonders. Je kunt je als mens niet loskoppelen van het leven. Dat kun je wel psychologisch doen door je terug te trekken. Maar je hoort er nog steeds bij. Je bent net zo goed een deel van het leven en van het bestaan, of van hoe je het ook maar noemt, van de schepping. Of je nou teruggetrokken bent of niet. Jouw cellen vullen een ruimte die bij het leven hoort. En in jou verandert elk moment alles, qua gedachte, gevoel, beeld, lichaamswerkelijkheid. Maar het blijft gewoon een deel van het geheel. Misschien zelfs als je sterft, dat je lichaam verandert, je bewustzijn verandert. Maar dat wat jij bent, of het nou herkend wordt, door jou gevoeld wordt of niet, dat kan niet weggaan. Dat blijft behoren tot het leven, ook al is het onzichtbaar geworden. Er is gewoon leven van hier tot het einde van de kosmos. En daar horen we allemaal bij. Er kan een planeet zich terugtrekken in zijn gevoel, maar hij blijft gewoon bij het sterrenstelsel horen. Je kan niet uit het leven stappen. Je kunt niet terugtrekken. Ja, psychologisch, maar niet werkelijk. En als je dat psychologisch doet, krijg je ook last van de psychologische klachten die erbij horen. Namelijk dat je je niet meer ingebed voelt. Dat je je niet meer omgeven durft te laten worden door iets, omdat je er niet meer bij wenst te horen. En als je dan ook nog vanuit die afstand gaat kijken, beoordelen en je eenzaam gaat voelen en dat komt in de manier waarop je kijkt terecht, dan word je al snel een niet zo fijn, gelukkig mens. En dat willen we natuurlijk heel graag voorkomen, want het leven is bedoeld om gelukkig te zijn. Het leven is bedoeld om van die prachtige creativiteit te genieten. En alles wat erin voorkomt, is geschapen, is bedoeld om te bestaan. En daarin zoeken we naar een zo goed mogelijke balans tussen onszelf en het leven waar we deel van uitmaken. Dat is waar meditatie over gaat. Maar laten we weer even terugkomen op gezamenlijkheid. Gezamenlijkheid.
betekent dat als je iemand tegenkomt, ik hou het even klein, dat je eerst samen met die persoon bent. Niet een positie neemt ten opzichte van die persoon. Niet jezelf hoeft te verdedigen of wat dan ook ten opzichte van die persoon. Je niet zo voor te stellen ten opzichte van die persoon, maar samen bent met die persoon. Ook al is die heel verschillend van je. En ook al zijn de verschillen zo dat je dat wat je aan de ander verschillend vindt, misschien onprettig vindt. Het gaat eerst erom dat de gezamenlijkheid de basis mag zijn om de ander met je eigen gevoeligheid en kwetsbaarheid te ervaren. Zodat je niet meer vanuit jouw teruggetrokkenheid kijkt en beoordeelt en eigenlijk dus zonder inbedding de ander beleeft, maar dat je juist door de gezamenlijkheid een inbedding hebt. We behoren allebei tot het leven en ik durf me te laten omhullen of omringen door jouw energie, samen met de omgeving waar ik in ben, zodat ik in het leven ingebed ben, in dat stukje leven wat ik nu ontmoet. Daar mag ook veel meer bij, je mag er ook heel veel omgeving bij laten, maar in ieder geval dat je in gezamenlijkheid verkeert met degene waarmee je bent. Want dat maakt een hele andere vorm van communicatie mogelijk. Dus je zou even de ogen kunnen sluiten en even kunnen voelen. Ik weet niet of je samen met iemand de video bekijkt, of dat je alleen in jouw ruimte of in een ruimte zit waar je aan het kijken bent. Maar dat je eens even gaat voelen, wat als ik nou deze omgeving waarin ik ben, of er nou wel of niet andere mensen bij zijn, of de andere mensen die ik in het huis voel, maar deze omgeving waarin ik ben, die ga ik eens even helemaal, ondanks alle verschillen, toelaten, zodat ik met de omgeving waarin ik ben, gezamenlijk daarin de video toelaat. Dus niet dat jij ten opzichte van de video zit en dat er geen inbedding is omdat je je even hebt teruggetrokken om die video te kijken en dat je naar de video kijkt, maar dat je de video en de omgeving en misschien de mensen die je om je heen voelt in het huis of in de omgeving, dat je dat allemaal gewoon even omarmt als allemaal verschillende elementen en gevoelswaarden, die je wel helemaal aanneemt als dit is mijn omgeving op dit moment. En die omgeving bestaat uit allerlei verschillende vormpjes van leven. En ik laat dat leven, en daarin hoef ik niet al die verschillen helder te hebben, maar ik laat daarin dat leven om mij heen zijn, zodat ik mij niet hoef af te sluiten en op mezelf hoef terug te trekken, maar mijn huid kan ontspannen, de afscheiding tussen mij en de wereld kan loslaten, ook de afscheiding tussen mij en de video kan loslaten, en gewoon dat alles als mijn directe, omhullende omgeving waarin ik ingebed ben te ervaren. Vaak kom je, doordat ik dit zo vraag, pas achter dat je je überhaupt had teruggetrokken en dat je een verschil had gemaakt tussen jou en de video en jou en de wereld en dat je de verschillen had buitengesloten, ook al was dat onder de noemer, ja, ik ga even me terugtrekken om de video te bekijken. Dat klinkt heel normaal, maar zo'n zin bestaat allemaal uit stukjes. Ik, de video en terugtrekken. Allemaal afscheiden. Maar je bent het leven met alles wat leeft. Dus mag je je ingebed voelen. En dat kan alleen maar als je alles wat om je heen is, aanneemt als net zo levend als jij, als net zo waardevol als jij, als net zo gevuld met leven en geest en spirit en geluk als jij. Ook de video, het is geen object. Er is een mens die tot je spreekt vanuit een inhoud. Mag dat allemaal omarmd worden in al zijn verscheidenheid, zodat het
tegen jouw huid aan kan liggen, tegen jou aan kan liggen. En je je erin ingebed voelt. En als er bepaalde dingen in je omgeving opvallen die je eigenlijk liever niet wilde voelen, omdat het verschil met wat jij zou wensen je niet aanstaat, neem het toch eens aan. Alles tegelijkertijd, al die verschillen die maar in je omgeving op dit moment bestaan. En ook de video. Het is geen object. Het is niet iets anders. Het is ook leven. En mag het allemaal je omgeving zijn waarin je ingebed bent, die je als een soort wolligheid omgeeft. Net als een druppel in de zee ben jij in het leven. Ook al zijn alle druppels anders, ze vormen de zee die elke druppel omhult. En ook al spat de druppel op, hij valt altijd weer terug in de zee. En ook al verdampt hij regent uiteindelijk weer terug in de zee. Je kunt niet uit het leven verdwijnen. Het kan van alles veranderen, maar je hoort bij het leven. En gezamenlijkheid is de uitnodiging om weer bij het leven te horen. Als alles van je omgeving, van eventueel de mensen die je daarin voelt, de video en mij die je daarin voelt, bij het leven mag horen wat jou omhult, wat jou omgeeft, waar jij in ingebed bent, dan ontstaat er een hele andere draagkracht en een hele ander gevoel waarvanuit je ook die video misschien hoort. Misschien zelfs zo sterk dat je denkt, ook zou eigenlijk opnieuw moeten beginnen. Om vanuit gezamenlijkheid te behoren, maar dat kun je zeker nog een keer doen. Wat ik wil laten voelen is hoe je misschien, nu ik je daartoe uitleg, steeds weer voelt van, oh ja, ik accepteer het wat meer, dat het allemaal mij omhult en dat voelt fijn. Maar ik voel ook weer hoe snel ik weer op mezelf me terugtrek. En dat is wat ik je vandaag zo graag wil duidelijk maken. Waar ik het light of being licht op wil laten schijnen. Hoe snel wij ons onbewust steeds terugtrekken, omdat we niet willen horen bij dat andere leven wat om ons heen is. Maar daardoor de gezamenlijkheid missen, de inbedding missen, draagvlak missen en misschien wel gaan beoordelen in plaats van ontmoeten. Dus voel nog maar met gesloten ogen hoe het is om daar te zitten. En steeds weer toe te staan. Dat alles om je heen, en ook als daar andere mensen bij zijn, want daarin is het vaak nog sterker te voelen, maar ook alles om je heen en mensen op een afstand, beneden of buiten. Maar ook de video, mijn stem. Dat is allemaal leven en dat is allemaal in jouw omgeving. Dat is wat jou omhult op dit moment, wat jou omringt op dit moment. En aan jou is de vraag, mag dat allemaal leven zijn? Leven in honderdduizenden verschillende vormen, maar allemaal leven. En mag mij dat weer omringen, omhullen, inbedden, zodat ik mij niet afzonder van het leven waar ik eigenlijk zelf toe behoor.
dan gaat het light of being aan, dan gaat het zijnslicht aan, dan gaat het bestaanslicht aan. Dan voel je wat ik bedoel, dat alles leven is. En dan komt het licht op een hele andere laag, op een heel ander niveau te liggen. Mag het je omhullen, mag het je omringen, mag het je inbedden alles, zodat je in gezamenlijkheid leeft. Want dat is eigenlijk de natuurlijke vorm, dat je in gezamenlijkheid leeft. Het is de psyche die ervoor kan zorgen dat je je terugtrekt, maar de natuurlijkheid is dat alles leven is. En dat je daarin ingebed bent. Immens in ingebed bent. En als ik zeg immens ingebed bent, dan bedoel ik dat dat heel ruim is, dat leven waar je deel van uit bent. Maar ik wilde bij aangeven, ga niet te groots, want dan voel je niet hoe je in de directe omgang, want daar ging het me even om, met de medemens of met de video of met je huissituatie of met waar je bent of woont, omgaat. Want de video is misschien een verschil met wie jij bent of hoe jij je voelt, wat heel dichtbij is. En je kunt steeds weer voelen of je dat verschil onprettig vindt, of dat je eerst de gezamenlijkheid aangaat, van dat de video en jij in deze omgeving samen leven zijn. Dat je ingebed bent door al die verschillen waar de video een onderdeel van is. Zodat je de video niet verstaat als iets waar je positie ten opzichte van moet innemen, maar dat je de video gaat verstaan vanuit gezamenlijkheid. Omdat de video en degene die spreekt eigenlijk alleen maar dat naar voren wil brengen wat ons gezamenlijk gelijk maakt en wat we gemeen hebben. Waar we samen leven zijn, waar we samen mens zijn, waar we samen bestaan, waar we samen deel uitmaken van schepping, waar we samen deel uitmaken van creatie, waar we samen deel uitmaken van dat bijzondere leven. De video vraagt niets van je wat je zou moeten kunnen. Of wijst je niet op fouten. Dat ervaar je alleen maar als je be- en veroordeelt en naar de video kijkt als iets anders. Maar als het allemaal dat is wat leven is, en je vanuit de gezamenlijkheid de video beluistert, voel je het draagvlak onder ons beiden. Voel je dat de video je wil inbedden en helpen inbedden in het leven. En je daarmee geborgenheid teruggeeft. Daarmee je helpt om niet in afgescheidenheid te leven. En je daarmee helpt om met je kwetsbaarheid, je gevoeligheid, weer deel te zijn van het boeket met al die verschillende bloemen. Wat leven heet. Mag daarom alles in je omgeving, of de persoon die je ontmoet, of de mensen waarmee je bent, en de video waar je naar luistert, waar je voor open staat, mag dat allemaal omarmd worden als je omgeving, zodat je geen positie neemt, je niet ervan afscheidt, niet ten opzichte van staat, maar het je laat omhullen en erin ingebed mag zijn, zodat je weer, wat je diepste wens is, bij het leven hoort, ondanks alle verschillen, ondanks dingen in de wereld en om je heen die je misschien niet aanstaan. En toch is het allemaal leven, wat jou omhult, omringt en inbedt. En waar het waardevol is dat jij er weer bij hoort. Want we misten je
als je je terugtrok. En jij miste ons. Gezamenlijkheid is de grond van het leven. Kwetsbaarheid is de gevoeligheid waarmee je daarop leeft. Verschillen overal. En als je met je kwetsbaarheid voelt dat bepaalde dingen niet goed voor je zijn, oké. Dan heb je je kwetsbaarheid gebruikt om daar misschien weg te gaan. Maar niet omdat het verschillend is. Maar omdat het misschien niet goed voor je is. Maar laat verschillen niet de reden zijn om je terug te trekken, want je zult je blijven terugtrekken. Dat je misschien niet bij de wereld wenst te horen waarin honger en oorlog is. Dat begrijp ik. Maar je hoort erbij. Je kunt je wel terugtrekken, psychologisch. Maar feitelijk gezien ben je een deel van diezelfde wereld. En er ontstaat iets prachtigs als je die gezamenlijkheid weer aangaat. Daarmee is het niet anders, maar ben jij anders. Daarmee vind je het niet minder erg, maar misschien zet het je aan tot andere dingen, tot andere omgang met mensen, tot andere omgang met je levenswijze. Niet dat dat moet, maar dat ontstaat wel als gezamenlijkheid de basis mag zijn en niet positionering. En als er gezamenlijkheid is er geen slachtoffer. Is niemand iets schuld? Zijn er dingen die niet kloppen? Zijn er dingen die je misschien moet loslaten, of juist aangaan? Maar in gezamenlijkheid is er een draagvlak. En dat draagvlak is het waardevolste. Dat je je weer ingebed voelt in het leven dat je bent. Dat je weer deel uitmaakt van het leven en er niet naar kijkt als naar een televisie, naar een film. Het leven is geen film. Jij bent een cel van dat leven. En het leven is niet blij als mensen zich terugtrekken. Want dan zegt een deel van het leven, ik wil niet meedoen. Ik wil er niet bij horen. En daar wordt het leven niet voller van. Daar wordt het leven niet krachtiger van. En jij niet gelukkiger van. Dus sluit nogmaals de ogen of hou ze gesloten. Als je ze nog gesloten hebt, dan voel nog maar een keer. Dat alles in je omgeving, de video waar je zit, de kamer waarin je bent, eventueel de mensen die bij je zijn, of de mensen die verder in het huis zijn, of bij de buren, of op straat, of in de tuin. Dat is allemaal leven. In diverse vormen, in diverse uitdrukkingen, in diverse kleuren, in diverse trillingen. Niet alleen de mensen, maar ook het gras, de bomen, de straat, de auto's, alles is leven. De stoel waarop je zit en het scherm wat je voor je hebt, is leven. Allemaal heel verschillend van jou, maar mag je het omarmen als leven. Ook al staan heel veel dingen je daar misschien niet in aan, of vind je dat niet zo fijn, of zou je dat liever anders willen.
mag je het aannemen als leven net zoals jij leven bent. Net zoals je jezelf aanneemt. En mag je door dat leven en alle leven, elke micromillimeter is leven, mag je door dat leven omhuld voelen. Ook door de video omhuld voelen, zodat de video niet is wat vanuit een andere dimensie naar je spreekt, maar het is een deel van jouw leven. Het leven waar je je nu mee omringd hebt. En mag het daarom ook deel zijn van het leven wat je omhult. Mag ons gesprek daarom plaatsvinden in gezamenlijkheid, doordat ook de video en wat ik allemaal aanreik, deel mag zijn van de omgeving, van het leven waarin je nu bent. Mag ik de video, de woorden, de omgeving, alles wat je hoort, voelt en om je heen is, en jijzelf, samen het leven zijn, zodat je in gezamenlijkheid open staat voor alle verschillen die om je heen plaatsvinden en ook het verschil wat je voelt doordat ik de dingen zeg zoals ik ze zeg en je aanreik. Sta er niet tegenover, want dan heb je afstand genomen. Maar laten we gezamenlijk in dit leven zijn, zodat de gezamenlijkheid je anders laat luisteren, je anders laat horen, je anders laat verstaan vanuit inbedding. Vanuit geborgenheid in de inbedding. Vanuit gedragenheid door het bestaan. Zodat je geen positie ten opzichte van al die verschillen moet innemen. Maar ze als de verscheidenheid van het leven, de schoonheid van creatie, om je heen jouw inbedding laat zijn. Mijn grote wens is dat je ook mij, mijn video en dat wat ik zeg, jou laat inbedden. Zodat je me verstaat zonder intellectueel te zijn. Zodat je me verstaat vanuit de gezamenlijkheid waaruit ik spreek. Dat je me verstaat omdat ik het leven wil belichten. Niet hoe jij naar de dingen kijkt, maar het leven zelf. Laat alles wat tot je omgeving van dit moment behoort, jou omhullen, jou inbedden. Ben gezamenlijk met dat alles. Ook met ons contact. En voel je er door omhuld als door een warme deken, zodat je je ontspant op een zacht matras. En vanuit daar de verschillen niet meer eruit ligt, maar de gezamenlijkheid als basis hebt, waarop de verschillen mogen dansen, zoals het boeket de verschillende bloemen in zich opneemt en een plaats geeft. Bij een druppel in de zee, ook al lig ik als andere druppel nu even naast je. En laten we samen voelen wat water is, wat leven is, wat verscheidenheid in gezamenlijkheid is. En met de kwetsbaarheid voel je hoe rijk dat is.
zoals alle verscheidene cellen van je lichaam jou één mens laten zijn. Zo zijn alle verscheidenheden van het leven samen dat wat jou de inbedding geeft om levend te zijn. Laat de afscheiding tussen je huid en de rest steeds opnieuw vervallen, zodat je die psychologische terugtrekneiging die je eenzaam maakt en tot een toeschouwer maakt, steeds weer loslaat om iedereen die je ontmoet, alles wat je ontmoet, elke situatie die je aangaat vanuit gezamenlijkheid aan te gaan. Altijd vanuit de inbedding in het leven van de diversiteit. Om samen te voelen wat leven is. En niet hoe je je moet positioneren. Want van positionering komt strijd. Met alle gevolgen van dien. De grond van de gezamenlijkheid. De kwetsbaarheid van je gevoeligheid. Kun je prachtig loodsen naar de diepgang van het leven. Om dan de ogen maar weer te openen. Neem nog de tijd om zo, als de video afgelopen is, nog even na te voelen. Totdat het voor jou goed is. En als je straks iemand ontmoet, begin eens met gezamenlijkheid. En als je 's ochtends wakker wordt, ben een deel van het leven en begin met gezamenlijkheid. En als je dingen hoort in de wereld die niet zo fijn zijn, of wel fijn zijn, maar bij niet fijn is het sterkst, trek je niet terug. Want jij wordt eenzaam, niet de wereld. Die gaat gewoon door. Maar open je voor de gezamenlijkheid. Ook daar hoor je bij. Ook daar word je door omhuld. Ook dat is de inbedding. Ook dat is het leven. En zie eens wat daar allemaal voor veranderingen door ontstaan. Door met gezamenlijkheid te beginnen. Nou, vanuit gezamenlijkheid wens ik je allerliefst en goeds. In grote mate. Tot de volgende keer.